hallo en welkom jongens. Leuk jullie kijken in deze nieuwe video. Vandaag sta ik op een alienschip en Justin staat op een ander alienschip. Dat is correct. En? Welke kleur is jouw alienschip, Justin? Ga ik eigenlijk of jouw UFO? Waarom noem ik dat gewoon UFO noemen? Dat ga ik niet vertellen. Hoezo? Dat ga je niet vertellen. Oké, het is rood. Oké, dit is mijn brood. Dat betekent dat ik hier samen met dat Joop ga ik samen naar Team Rood op jou te elimineren. Nee. Je gaat maar gewoon een ander kleurtje kiezen. Ander kleurtje. Oké, dat doe ik eerst wel groen. Eerst ga ik groen elimineren met Jan Willem en Fristie. Kijk, en Fristie. Oh, dat is wel een grappige naam. Patatje Jopie is gelijk naar de Diamonds aan het gaan. Die gaat het helemaal regelen, joh. Ik hoef me nergens druk over te maken. Patatje Jopie is on it, oké? Okay? Ja. Ja, maar mijn teammaat ook, hoor. Die is ook wel op Diamond Gen. Ja, maar wie heb jij als teammaat? Not Gumball. Not Gumball. Die... Yes. Ah, oké. Maar naast mij heb ik blauw en ja, die zijn... Oh, groen is hier ook. Oh, dit gaat spannend worden, Justin. Ik dacht, ik voorzie nu al een gevecht. Bij jou. Een heel gevaarlijk eng gevecht die gaat ontstaan. Ja. Voor mij gaat het aardig. Ah, daar is hij al! Nee! Nee! Fristie is hier! Maar Fristie is slecht! Fristie kan helemaal niks in Minecraft! Fristie, leer Minecraft... Oh, ik ga dood. Ik ga dood. Ik ga dit verloren. Ik heb verloren. Waar is Patatje Jopie wanneer je hem nodig hebt? Die is op het midden. Patatje Jopie. Hoe kan je me dit aandoen? Oh mijn god. Die heeft me gewoon achtergelaten tot de dood. En nu is mijn cake stuk. Groot alarm. Groot alarm. Wat is het grote alarm? Blauw is er. Oh, Cyan is hier ook bij mij. Ik moet ontsnappen. Ik ga ontsnappen. Ja, ik ben neer. Jopie, je hebt me achtergelaten. Ik ben neer. Jouw cake is ook al af. Ik ben dood. Oh mijn god, zonde. Ik ga naar het midden. Tot ziens. Je bent al helemaal klaar. Ja, ik ben er echt... Nee, ga ik je op een verkeerd spoor zetten. Pas op, achter je. Helemaal niet, ik kijk echt achter me. Het werkte. Maar patatje Jopie is weg. Nee, die leeft nog. Patatje Jopie is er nog. Oh nee, hij is ook dood. Ik denk al. Pas op, groen zit in de aantocht. Ja, maar maakt me echt geen reet uit. We hebben deze hier, Aniek-fan. Aniek-fan, wat zullen we doen? Die is al zichtbaar. Wat zullen we doen? Hier, hoppakee. Pas op, achter je. Helemaal, achter me, zeg het dan. Welkom in het tweede potje. Ik ben nu met Not Gumball. Ik hoop dat deze mij niet achter gaat laten zoals Patatje Jopie dat had gedaan. Die had me letterlijk gewoon achtergelaten. Alleen eenzaam. Oh, en toen ging ik dood. Wat sneu. Maar had beter PvP'er gewonnen. Mijn teammaat is al momenteel heel hard aan het janken. Hoezo? Ja, gewoon hij zit al te huilen. ik weet wie jij hebt. Je hebt die skin die Steve die aan het huilen is, of niet? Ja. Maar hij is aan het luien van blijdschap, denk ik. Ah, blijdschap dat hij eindelijk met de Justin in het team zit. Ja, dat zou kunnen. Eindelijk met of jou. Of hij weet alvast dat we gaan winnen. Ik zou ook huilen als ik met jou in het team zit, maar dan niet van blijdschap. Dat is lief. Maar ik heb een ander idee. Nou? Ik ga gewoon direct pushen. Je gaat pushen? Naar wie? Ja. Ons buureiland is leeg. Oh, mijn teammaat gaat al. Ik ga naar het Diamond Eiland. Ik ga gelijk de Diamonds benutten. En ik krijg comments, jongens, dat ik moet leren speedbridge, maar ik kan... Oh, dat lukt heel even. Hoppatee. Je hebt gelijk een cake met iets meer Ruben. Ja, dat klopt. Ik ben aan het speedbridgen. Oh, het ging echt serieus best wel goed. Ik ben aan het oefenen, jongens. Ik krijg heel veel boze reacties. Max, ben je traag met het bouwen van bruggen? Dus ik ben mijn best aan het doen. Het is nog steeds niks. Het slaat nog steeds nergens op. Het ziet er nog steeds niet goed uit. Maar ik ben mijn best aan het doen. Nou, om een beetje aardig goed te kunnen bridgen. Ja? Ja, want ja, we hebben al een heel team uitgeschakeld. Ja, maar dat vind ik weer een beetje lullig dat je op die manier te werk gaat. Hoezo? Not Gumball, waarom drop je alles? Je moet ook je eigen dingetjes. Ik bedoel, ik gebruik het al. Het is nu allemaal voor mij. Maar je moet ook je eigen dingetjes regelen. Hier. Zo, hoppakee. Oh, verkeerde, die moeten erin. Dan hey, weet je wie mijn buurman nog meer is? Nou? Roze. Helemaal niet. Ja. Echt? Ja, ga weg. Ga weg, nee. Oh, nee, dat ben ik helemaal niet. Nee, oh, jij bedoelt daar. Oh, ik kom jouw kant op. Nu ben ik klaar. Nu is het afgelopen. Jawel, nee, ik heb leren speedbridgen. Not Gumball, je zat zo net bij mij, dus je gaat niet dit flikken bij mij. Oké, ik ga eerst even enchanted armor regelen, dat we in ieder geval een goede enchant hebben. En dan gaan we je aanvallen. Nee! Hey! Nee! Ja, nee! Want je zegt ook niks, hè! Jij zegt ook niks! Oh, jij hoort! Ik ga nu ook jouw kant op, dit is klaar. Nee. Ja, dat is niet vrienden. Nu is het klaar. Jij pakt mijn ding ook gewoon ineens onverwacht. Je vieze dik, ouwe. Oh. Ja, maar als ik ga zeggen dat ik eraan kom, dan is het toch niet meer leuk. Nou, dat vind ik niet heel lief van jou. Nee, dat snap ik. Maar... Nee! Niet doen! Doe het niet! Nee! Nee, Titi! Titi! Nee! Nee! Nu ben ik al gewoon klaar! Nee, wat een cakestuk is! Oh, die stom schapen jou heeft me eraf geduwd! Nee! Nee! Mijn bed! Die cake is opgegeten, lekker voor je! Skeer je weg, meneer Not Gumball!
Oh, dat is mijn guy, die heeft hem gepakt. Ja. Lekker not, Gumball. Pak Justin, neem wraak. Pas op, Gumball. Neem wraak. Nee! Ja! Ik ga niet eens door. Toenk. Huh? Oh, ik dacht hij had geen knockback. Oh, pas op. Oeh. Oh, dat was wel voor not. Nee, je teammaat maakt het sprongetje. Maar die zag niet dat hij die bom erachteraan kwam, dus hij is dood. Hij lag hier geen eigen soort. Echt? Ja. Oh, die teammaat, joh, wat lullig. Die teammaat waar je is in de void gesprongen. Nee, dat meen je niet. Ja, ik meen het. Nee, het ene wat van hun is Pocket Edition, dus je hebt kans dat hij op zijn tabletje aan het spelen is. De andere straal ik, die is er dan. Doe. Oh, die denkt dat het 1.8 PvP is. Die zit in de PvP's kop. Dat is het niet. Die heeft een verkeerde PvP's kop. Ik kan beter vertralen, ik ga, ja. Ik dood. Nee, dit red je. Hier. Ah, oh, de Pocket Edition had je. Nee. Degene op zijn tablet heeft je gekild. Justin, dit is het potje. Ik ben nu met Fighter. Het is letterlijk een vechter met wie ik zit. Ik zie je naast me. Oh nee, kijk terecht van je. Hallo! Oh, we zijn weer buren, dat ben je! Ja, maar wel verder buren. Voor elkaar. Ja, we zijn wel verder buren nu. Ja, nou, net waren we verder, voor mijn gevoel. Ja, nee, maar Giel is meer een tegenstander voor jou, denk ik. Giel is... Oh, nee. Oh, Giel zit aan die kant. Oh, jee. Het gaat druk worden. Dit gaat een eng potje worden, dit. Fighter, doe jij je ding? Jij bent een echte vechter. Ik neem nog één goudje en dan begin ik met mijn tactiek hier, hoppakee. En wat is jouw tactiek? Wil je die met me delen? Eerst ijs... Nee, dat is... Nou, ik wil het bijna doen ook nu, maar dat kan ik niet doen. Je had me bijna zover. Ja, nee, maar ja, het is wel eerlijk. Kijk, oh, Ruben heeft andere ideeën. We hebben nu al... burenruzie. Ruben heeft andere ideeën. Wat dan? Hij wil voor jou gaan. Ik kan hem niet stoppen, hier. Natuurlijk. Zo ben ik we hebben nu weer. Al... Hier. Oh mijn god, hij heeft me er ook gewoon afgeslagen. Oh, Ruben. Pas op, Fighter. Hij komt eraan. Ruben... Doe het nou niet, Ruben de sneu. Ruben! Hallo, wacht eens even. Dit is niet hoe we getrouwd zijn, Ruben. We worden van twee kanten worden gepakt. Ja, Ruben gaat onze ondergang zijn. Ik ga Ruben natuurlijk wel assisteren. Ruben gaat onze ondergang zijn. Kom maar, Ruben, hier moet je heen. Dit meen je, Ruben. Hoe durf je? Hoe Ruben, durf succes. Je, Ruben? Oh mijn god. Ik help je het verdedigen. Ja, nou, dat is goed. Dan kan ik jouw cake pakken in de tussentijd. Nee. Nee! Ik haat je. Oh, je teammaat gaat eronder als straf. Als straf? Ga je mijn teammaat pakken? Ja, je teammaat is weg. Oh, ja, nee, dit is... Dit vind ik zonde. Ik vind niet nu ga ik dood. Nee. Dit kan je niet doen, Max. Ik ben dood. Ja, ik heb helemaal niks gedaan. Ik heb gewoon dood. Eerlijk gespeeld. Ja, dit vind ik echt... Ik heb gewoon hartstikke eerlijk gespeeld. Wat is gebeurd? Ben je dood? Hoe ja, kan dat? Geen jullie kwamen naar ons. Dit was zelfverdediging namens Team Groen. Ik deed niks, hè. Ik liep alleen mee. Team Groen heeft niks meer gedaan dan zelfverdediging. Oh. Ah! Hij komt in de buurt. Oh. Niks, Ricio. Klaar met jou. Afgelopen. Oh. Afgelopen met jou, Ricio. Stinkert. Weg hier. Naar rood. Rood, ik kom jullie eigenlijk. Ik heb geen tools. Vraag. Nee, ik heb eerst tools nodig. Oh. Ik heb helemaal geen schep. Geen ex. Schep? Ja, weet ik veel. Wacht even hier. Ik heb die. Neem je tijd, joh. Die en die nodig, ja? Heb ik alle tijd? Ja, je hebt alle tijd. Rood is lekker aan het discussiëren. Team Wit is uitgeschakeld, oké. Okay. Nou, ik heb alle tijd gewoon, zeg jij. Dus komt niemand in mijn rug nu ook? Nee. Zou je zo... Nee? Oké, okay, top nee, dan. Nee, anders had ik het wel gezegd. Wat kan ik met 16 goud? Gaan we even heel veel golden appjes kopen. Ja, dat is hier. Goeie. Goeie, hè? Ja, dat is goed. Moet je tactiek. Doen, anders gaat het niet goed komen, hè? Ik voel me nog wel een beetje verdrietig over dat ik nog steeds in ronde 1 ben achtergelaten. Ja, weet je wat ik ook verdrietig vind? Nou? Dat iemand me verraden heeft. Iemand jou verraden. Kijk, daar is iemand. Ja. Hallo! Rood is er ook gewoon nog niet van hun eiland af geweest, hè? Ik hoop zouden dat ze vuurbal hebben? Of zouden ze... Oh, ze hebben een pijlenboog. Nee, dan... Ja, hou hem dan ook niet in je handen. Nu heb ik het toch al door. Weet je, dat is niet mijn probleem, die pijlenboog. Nee? Wat is jouw probleem dan? Nou, ik ga wel gewoon... Ik denk dat meer... Even kijken, hoor. Wat hebben we nog meer? Grijs naast rood? Want rood is niet echt iets wat heel lekker is om naartoe te gaan. Oh nee, laat maar. Ik dacht dat geel er niet was. Mijn geel is wel op zijn, man. Oké, het ei van geel wordt zeer goed ingebouwd, moet ik zeggen. Ja? Ja, die is helemaal... Die is stevig. Die is stevig, ja, oké. Okay. Met steen en hout en weet ik wat. Allemaal andere gekkigheid. Hier, dan doen wij haksnelheid upgraden. En mijn spawner op mijn eigen eiland, waar we toch nooit meer komen. Dat is tactiek. Dat is tactiek. Je kan het technisch zien terug. Alleen ja, dan ben je wel in de buurt bij geel. Ik weet niet ik heb nog leren armor aan. Ja. Ik dacht al lang dat ik daar dat ik ijzeren armor had, man. Waarom denk je dat ik die golden apples dan gekocht? Ik dacht dat ik al lang betere armor had. Oh mijn god, ik ga je niet alle tips geven natuurlijk, hè? Zo ben ik ook wel weer. Oh mijn god, ik denk jij zegt ook niks. Nee.
Jezus. Ik zou niet lang wachten met rood, want... Ja, maar rood doet letterlijk niks. Hun ding is nog slecht ingebouwd. Ja, ze hebben een pijl en boog, waardoor ze de hele tijd irriteren. Ja, maar als ze die niet doorhebben, dan doen ze niks. Nee, oké. Zou die het nu doorhebben? Zou je zeggen? Zou je zeggen? Nou, dat zou kunnen. Hier, ik kan een beetje zo doen, let op. Oh, pas op, grijs achter je. Grijs achter je, 4 min. Oh! Bap, bap. Tonk. Dat is Rick! Oh mijn god, dat is Rick! Waar kom dat je vandaan? Hij komt 4 min. Hier, ga maar omhoog. Ja, succes daar! Ga jij maar lekker daar leven. Hier, dan schiet hij je eraf. Die rood, dat heb je, die irritatie heb ik ook al de hele tijd. Hier, oh, Rick, bent slecht, ouwe Rick. Oh. Is Rick slecht? Ik heb hem. Ja, Rick is heel slecht. Ik heb hem. Ja, Rick is ook niet heel goed, nee. Nee, klopt. Ja, mij wel aan het begin, maar uiteindelijk heb ik hem kunnen pakken. Oh, mijn god. Oké, mijn headset is leeg. Ik hoor niks meer, Justin. Dat is een goeie. Ik moet opladen, wacht. Hallo? Hallo? Ik hoor je weer, alleen ik zit heel raar aan een extra kabeltje die te klein is eigenlijk. Dus ik moet met mijn hoofd een beetje nu naar voren zitten op deze manier. Ja, dat is ik kan helemaal fijn. Niet lekker spelen. Dit is toch weet je wat ik top. Zou doen? Nou? Ik zou naar Giel gaan. Naar Giel? Hoezo? Ja, want daar is nu alleen een nootje. En Richo is er niet. Mijn nootje is een pro-PvP'er, dat weet jij, hè? Ja, dat weet ik. Maar ze staat echt gewoon te wachten op jou. Ze staat te wachten op mij. Ja, maar ja, ze staat ga het gevecht niet winnen van Noah. Noah is veel te goed. Dat is serieus zo. Ja, dat Noah is een zieke grinder. Ja, maar dat is wel. Ze heeft een goede armor. Ze heeft ei goed ingebouwd. Let op, hè. Ze heeft ook ei. Jij bent nog sorry, niet echt 100 fan. Ze is nu op ze heeft diamonds gepakt en ze gaat weer terug. Ze heeft mij gezien, hè? Echt nee, ze heeft hier niet gezien. Wacht. Nee, nog niet. Ze hebben sowieso een val, denk ik zeker. Go, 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 go. Ja, ze heeft je door, denk ik. Ja, ze heeft je door. Hallo, Noah. Hallo, Noah. Ah. Ah. Oh, nee. Nee, ik zei het nog. Ik zei het nog, Noah. Speel ze goed. Nee. Oh, mijn god. Big F. Wat ging je ook hakken? Ik was... Oh, ik... ik dacht dat dat de cake was. Ik zag je al hakken. Ik denk, wat doe je? Ik dacht dat dat de cake is zat in het rode zand. En dat is natuurlijk gewoon van de... Ik snapte al niet waarom ik niet kon hakken. Wacht. Oh, mijn god. Ik ging dit hakken. Terwijl ik dit moet hakken. Ik denk, wat doe je? Ik denk, het zal wel lekker zijn. Oh, een domme fout. Oh, wat stom niet dat het uit had gemaakt, denk ik, maar... Oh, ik ging... Oh, wat stom dit. Wat ontzettend stom. Die Noah heeft gewoon gewonnen. We zijn aangekomen in het allerlaatste potje. Justin, we dachten, we gaan toch een keertje proberen om bij elkaar te zitten. Misschien dat we dan wel kunnen winnen, weet je? Misschien wel, hè? Misschien dat dit hem is. Pak ik nou alles op, trouwens? Ja. Krijg je ook iets, of...? Ja, half. Wat heb je al? Ik heb 17 eieren. Ah, dat gaat niet goed. 7 eieren? Laten wij beginnen met, wat doen we, lichtgroen pakken? Ga vast naar het midden, sowieso de diamond island, ja, dan moeten we eerder zijn. Gold, gratis, doe het wel. Oh, lekker, dat vind ik heerlijk. Dat, ja, dat vind ik heel aardig van jou. Ja, nee, maar zo ben ik ook als teammaat. Ja, daarom, je bent een goede teammaat. Kijk, als vijand ben ik niet. Ah, groen gaat ook naar mid, ik weet niet hoe slim dat is. Ja, beter misschien, dat we dan ook vast voorbereid zijn. Kijk, en dan pak hem. Ik help je. We gaan het pakken, we zijn veel te goed met z'n tweeën. Wij als team, schrik je van. Ja, go, erachteraan. We gaan ze gelijk pakken. Pak jij het ding maar, ik pak die guy wel. Ja! Ja, heb je hem? Lekker, goed zo! Pak ze! Nee, gevolsting! Nee, daar had ik niet over nagedacht. Oh. Ik heb er eentje. Kom je helpen? Oh, pak hem. Goed zo, juist, je had de upper hand. Goed zo, Justin! Ja, lekker Justin! Oh, wat een teamwork! Hij had mij helemaal, Richo had mij op die brug helemaal als 100% gewonnen. Onze cake had me zo achtergelaten. Oh, die hadden we gewoon niet eens over vandaag. Zullen we hem inbouwen met, zo. Prima, kijk, hier. Kijk, eigenlijk beter armen komen. Dit is het, dit is de bescherming. Nee, doen we niet. Oh, wat een goede aanval was dat. Dat is perfect. Dat was perfect. Hij had mij sowieso gekild op die brug. Het was echt dat jij daarna door me heen kwam en gewoon met een 10 keer hardere aanval terugkwam, wat uiteindelijk de winst gaf. Ja. Zo, maar ik had het gevecht verloren, weet ik zeker. Ik had mijn armor niet eens aan. Ik had al die tijd ijzeren armor bij me. Ik had het niet eens aangetrokken. Ja, oh, wat dom. Ja, dat was niet heel slim. Dat is niet een hele slimme actie. Kan gebeuren. Mm-hmm. Oké, okay. Verder is nog geen gevaar op de loer, dus het gaat nog prima. Oké, dan ga ik even op groen ga ik een beetje hun spulletjes nakken en zo. Bijvoorbeeld hun, wat is het, hun ijzer en hun goud en zo. Dan koop ik eens even wat leuks voor ons. Dan ga jij maar wat leuks kopen voor ons. Kijken of ik daar genoeg diamanten voor heb. Is hij een king?
Even denken, wat ga ik... Ja, armor is een stukje beter. Oh, de armor is geüpgraded. Daar ben ik al heel blij mee. Ja, ik ook. Mijn schoenetjes. Mijn schoenetjes. Niet schoenetjes. Mijn sneakers heb ik geüpgraded. Kijk, het wordt wel lekker gevochten. Ja, hè, gaat goed. Dit is een spannend potje. Dat is nog niet helemaal waar, maar wij hebben wel het startsein gegeven. Weet je, van... Jongens, ik vecht de eerste, denk ik wel, hè. Zou ik emeralds pakken? Ik ga het gewoon doen. Waarom ook niet? Proberen. Ik ga het gewoon doen. Ik ga het risico nemen in ieder geval. Even kijken, ik heb nog steeds wel een houten zwaardje, dat is misschien wat minder. Oh, er zijn nog geen emeralds gepakt. Ik heb er nu al 3, dus niemand is nog op mid geweest. Oh. 3. Ik heb er nu 6. Nee, dat meen je niet. Ik heb er nu 9. Lekker. En ik heb er nu 12. En nu ga ik terug. Ik ga akkoord met de 12 die ik heb. Gasten kunnen al gewoon zo egoïstische dingen voor mezelf kopen. Dat is waar. Hoe ideaal is dat? Kijk, en ik ga hier een foutje maken. Dat doet niet. Zo, oké. Okay. Waarom wil je een foutje maken? Nee, voor de volgende die achter ons aangehaald, die maakt dan het foutje. Oh, die ik denk, jij gaat een foutje maken. Nee, ik zal nooit een foutje maken, ben je gek. Kijk, nu komen hun pas, hè? Ze zijn winkel, let op. Ik ga kopen voor mij een zwaard. Ik ga kopen voor mezelf. Deze. Koop een enderpearl. Nee, ik heb alleen maar... Nee! De laatste, die is voor jou. Gooien we hierin, zo. Nee, ik dacht deze man koopt enderpearls. Nee, dat gaan we niet doen. Ah, we hebben bezoek! Niet! Wacht, Justin, dit is voor jou. Doe jij er maar wat mee. Wat moet ik ermee? Ja, weet ik niet, ik stop het hierin. Die is voor jou. Pas op dat we die guy weg gaan pakken. We kunnen sneller hakken? Ja. Lekker. Oh, over hakken gesproken. Ik heb wel even de tools nodig waarmee we kunnen hakken. Dat is misschien wel handig, dat weet je. Dat is waar. Ik heb mijn stenen pickaxe. Wil je die hebben? Laat ik die geven. Nou ja, die haal maar lekker. Oké, we moeten wel even oppassen, want we zijn hier wel... Richio, of wie dit ook is. De Richio. Richio is al lang dood. Jelle, nog iets. Ah joh, niks aan de hand. Hier. Oh! Pas op, Justin. Oh, hij leeft wel. Hoe heeft hij dat overleefd? Kreeg je wel fall damage? Het leek alsof je geen fall damage kreeg. Pak hem, Justin, je bent goed. Jij gaat hem pakken. Oh, kijk. Alsof het je niet... Het doet je niet eens iets. Het doet je niet eens iets. Nee, huppatee, weg ermee. Ook wel zorgwekkend, maar... Hoezo? Dus, nou, gewoon, het doet je niet eens iets. Zou een moord plegen. Wat gaan we doen? Zullen we allebei van ons eiland verdwijnen? Is dat een slim idee? Ja, weet je wat het is? Ik heb geleerd in het leven, je hebt nooit zoveel aan de cake. Je speelt gewoon zonder cake. Nee, maar toch mis je hem toch ontzettend erg als het er niet meer is. Pas op dat je hier niet in de void valt, want die fout had ik bewust al niet zo gefixt. Nou, even gefixt, gelukkig. Ik was echt persoonlijk ingesprongen. Ik ga achter jou achteraan, we blijven samen. Deze kant op? Nee, deze kant is al achter je, grijs! Grijs is hier! Bam! Laten we de grijs dan ook pakken. Grijs is heel irritant voor mijn gevoel. Hier. Hij is lekker op zijn eigen ding bezig. Zo. Die is in de void gevallen. Hij gaat naar ons dinges, Justin! Nee! Hij gaat niet meer rennen, waarom stopt hij met achter hem aan rennen? Ja, ik dacht dat Nee! Justin! Oh! Ja, dit is... Nee, nu is... Oh, ja. Gelukkig. Oh. Gelukkig. Oké, laten we even Grijs pakken, want Grijs die heeft ons al meerdere keren aangevallen. Ja, die zijn fanatiek. Grijs, ja, sorry, dit was mijn probleem. Jouw... Ja, nee, het was ons probleem, maar jouw fout. Ja, maar uiteindelijk, jouw fout is ons probleem. Ik maakte me een groot probleem van, moet ik zeggen. Je hebt het wel goed opgelost met de vuurbal. En dan vuurballen ga ik gelijk ook kopen. Dankjewel. Want we hebben geleerd hiervan. Met het goud gaan we bewaren. Diamonds bewaren we ook hierin. Zullen we naar Grijs gaan? Ik vind het een ongelooflijk goed idee. Ja, hè? Om Grijs gewoon even te proberen te pakken. Ja, maar dan heb ik ondertussen onderweg naar Grijs een cadeautje voor je. Oeh, oké. Okay. Ik ben op het midden. Ben ik aan het wachten op het middeneiland. I'm coming. Kijk, want dit hebben we nodig. Heb je een ze zeggen altijd, een appeltje voor de dorst is... Kijk. Alsjeblieft. Grijs. Appeltje voor de dorst is lekker. Grijs, zie naar rechts. Nee, dat is wit. Links. Daar is Grijs. Ja. Daar. Wat is dat? Dat is Grijs. Jij wilde naar wit toe. En wit is al klaar. Oh. Hier, kijk. Mijn fout. Ik heb geen fireball of zoiets. Dus we moeten het echt... Oké. Kijk, dan pakken we de diamond zo. Hoppakee. Ik ben wel bang voor ons cakeje, maar die hebben we niet nodig, zei je. Die heb je niet nodig, nogmaals. Hier, ik ben al op het eiland. Hier, toenk. Hoppakee, pak jij dat ding maar. Oh, ik schoos op je maar. Ik heb je gered. Oh. Ik heb je zo goed gered. Ik ben ideaal. Oh mijn god. Dat was, je stond er voor me, dat maakt niet uit. Wat gebeurt. Pas op, Justin. Nee! Juk is eraf gevallen. Juk is eraf gevallen. Oké, jij moet ons ding beschermen. Hij komt nu naar ons toe, ben je dit zeker? Ja. Dit is jouw taak om het te beschermen. Oké, nee, ik ga mijn best doen. Oh nee, hij is hier. Hij blijft hier chillen. Oké, nog goed. Het gaat nog goed. Oké, hij is weggerend. Hij komt naar ons toe. Gaat nog goed. Hij staat op mid te wachten op mij. Oh, gezellig. Wat ga je daarmee doen? Ja, het is heel...
Nee! Nee, de cake is opgegeten. Ik kan ook. Nee, en ik ben ook gelijk naar beneden geslagen, Justin. Hoe kan dat? Oh, Julia was er. Nee. Ja, maar die Julia, jezus. Goedemiddag. Oh, wat zonde, maar het was wel heel leuk. Jongens, dankjewel voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet zeker even niet te liken. Vergeet zeker even niet te abonneren. En dan nu deze video kijken. Het is een leuke video. Gewoon even kijken. Gewoon even doen. Dan ben je helemaal, helemaal een topper als je het gewoon even doet. En dan nu spreek je later. Glaasje water. Tot de volgende keer.